Koninklijke Hoogheid Prinses Beatrix. Dat u vandaag hier aanwezig bent en de opening van deze expositie wilt verrichten, is een enorme eer voor ons als organisatoren. Maar het is ons inziens vooral een bevestiging dat ons eiland en ons volk trots mag zijn op haar geschiedenis in deze. Velen hebben ons gevraagd waarom de vraagteken en uitroepteken in onze titel. We leggen dat graag uit. Een vraagteken omdat we ons realiseren dat veel mensen en vooral onze jongeren simpelweg niet weten dat wij op Curaçao de oorlog direct hebben ervaren. En een uitroepteken omdat juist dit eiland een cruciale rol heeft gespeeld in de overwinning op de vijand. Een overwinning op racisme en haat en een zegeviering voor de vrijheid. Met Guerra Curaçao herdenken wij dat het alweer 75 jaar geleden is vanaf 10 mei 1940, toen de oorlog uitbrak voor ons eiland. En 70 jaar sinds haar einde. We vertellen het verhaal van de oorlog op Curaçao met gebruikmaking van objecten, foto's, documenten, audiovisueel materiaal en teksten. Wij zijn ons ervan bewust dat elke expositie, en ook deze, niet alomvattend kan zijn. En wij pretenderen met de presentatie van de tentoonstelling vandaag niet dat de geschiedenis van deze periode nu compleet wordt getoond. Wij melden expliciet dat Guerra Curaçao een levende expositie is, waarin wij de bezoekers vragen om aanvullingen die we gaandeweg kunnen toevoegen en na afloop vastleggen op de website die zal dienen als een permanente bron van informatie over de Tweede Wereldoorlog op Curaçao. In de expositie schenken we ook aandacht aan de rol van de schutters van Curaçao. Een groep van meer dan 3000 lokale jonge mannen die in militaire dienst traden tijdens de Tweede Wereldoorlog. Om onder leiding van de Nederlandse officieren ons eiland te verdedigen. Mannen die voorheen geen militaire training hadden en zeer waarschijnlijk nooit hadden gedroomd om soldaat te worden. Maar desondanks met veel animo en toewijding ons veilig hebben weten te houden. Vandaag hebben we de eer om een aantal schutters hier in ons midden te hebben. Een woord van dank gericht aan u. Nós te agradecemos para tudo o qual você faz para ter peligro for in nos costanang, para proteger nos esforço na ajuda aliado nang, e gana ajuda aliado nang gana guerra e para salvaguardar nos liberdade. Un dank die corazon. Mag ik u vragen om samen met mij deze heldhaftige heren een applaus te geven? Toen uw vader in oktober 1942 een bezoek bracht aan Curaçao, was dat tevens om hier geld in te zamelen voor oorlogsvliegtuigen, oftewel Spitfires, die de bevrijding van Nederland moesten bespoedigen. Zijn initiatief heeft geleid tot het allereerste Prins Bernhard Fonds, dat hier op Curaçao als oorlogfonds diende en waar na de oorlog het Cultuurfonds is uitgegroeid. De oorlog tenslotte heeft bij de geallieerden geleid tot de bezinning over de vraag: welke idealen vechten we eigenlijk voor?